Is er nog een Limburgs politiek front in Brussel? Die vraag is al eerder gesteld en actueler dan ooit. In het Vlaams parlement hebben N-VA, CD&V en Open VLD gisteren het verzoek van Ingrid Liete afgewezen om een hoorzitting te organiseren rond de studie van Lode Verreek. Uit de berekeningen van Verreek blijkt dat onze provincie elk jaar 326 miljoen euro uit de geldpot te weinig krijgt. Volgens de N-VA kloppen hun Limburgse vertegenwoordigers wel degelijk in Brussel op tafel om te krijgen waar Limburg recht op heeft. De studie van professor Verreek, zelf Open VLD'er, was duidelijk. Limburg krijgt te weinig geld. Elk jaar 381 euro per Limburger. Ingrid Liete met de SPA in de oppositie wou het wel eens uit de mond van Verreek zelf horen in het parlement. Ik kan op mijn eentje met de SPA die hoorzitting van professor Verreek niet afdwingen. Ik heb dus steun nodig van de andere partijen. En ik hoop dat alle Limburgers samen één front vormen. De vraag van Liete werd gisteren van tafel geveegd, maar het maakt van ons nog geen slechte Limburgers, stelt Jos Landmeters namens de N-VA. We zijn helemaal geen slechte Limburgers. Er zijn al heel wat studies over Limburg gedaan. De studie van Herman Daams in verband met het Zalk. En we hebben de cijfers van Lode Verreek. En op basis van die cijfers en die studies kloppen wij op dit ogenblik op tafel in Brussel. We hebben geen hoorzittingen meer nodig daarvoor. Laten we gewoon keihard werken en geen studies gebruiken om provincies tegen elkaar op te zetten. Ingrid Liete wil het hierbij niet laten en zal de uitvoering door de Vlaamse regering van het Zalk, het plan voor Limburg na Fort, kritisch blijven opvolgen. In Brussel is het nu zo'n beetje bon ton om te zeggen de Limburgers moeten zwijgen, want ze krijgen al genoeg met het Zalk. Maar uit deze studie blijkt objectief dat wij ieder jaar 12% te weinig krijgen. En dan kunnen we natuurlijk niet onze provincie verder ontwikkelen. We hebben ook extra kinderopvang nodig, we hebben ook extra mobiliteit nodig, we hebben ook extra rust- en verzorgingsplaatsen nodig. Dus ik zal blijven verder vechten daarvoor. De N-VA heeft daar een heel andere mening over. We zetten in op Noord-Zuid. We hebben al oplossingen voor de economie. Er zijn 15% meer starters op dit ogenblik. Wij vragen meer geld voor het LRM. We kloppen op tafel op basis van deze cijfers. En nu gaan we met het onderwijs bezig zijn. We zijn op dit ogenblik voldoende geïnformeerd over de problemen van Limburg om op dit ogenblik op tafel te kloppen in Brussel. Wordt ongetwijfeld vervolgd.